denk dat we heel tevreden kunnen zijn over deze 5 jaar. Als we zien welke evolutie Realty heeft doorgemaakt in 5 jaar, kunnen we echt wel spreken van een succes. En het feit dat Realty dé ontmoetingsplaats bij uitstek is geworden voor de volledige professionele vastgoedsector in België. Mijn impressie van de Realty is dat ik tot de vaststelling kom dat blijkbaar meer mensen hun weg weten naar Realty. En dat we toch elk jaar een opkomst kunnen vaststellen die hoger en hoger wordt. Nous nous sommes rendus compte que plus 10% hier, ou plus même 20% hier, plus 10% il y a 3 jours. Donc nos membres sont vraiment contents de ce 5e anniversaire, plus d'investisseurs, plus de stands, plus d'ambiance, donc très positief généralement. Het is de eerste keer dat we hier op Realty aanwezig zijn en wij vinden eigenlijk dat dit voor ons een uitstekende zaak is. Wij krijgen hier een naambekendheid die we nastreven. We hebben de mogelijkheid om honderden mensen te zien waarvoor we anders maanden aan een stuk afspraken moeten plannen. We merken ook dat de inflow van mensen die we zelfs niet uitgenodigd hadden en niet wisten dat die hier waren, dat die enorm is. Dus we zijn eigenlijk zeer tevreden over ons eerste deelnemen. Het is de 5e keer dat wij hier aanwezig staan. Het is opmerkelijk veel meer volk aanwezig, zeker op de eerste beursdag. Er was vanaf de openingstijd om 14 uur kwamen er onmiddellijk redelijk wat bezoekers. En ik moet zeggen, het begint vertrouwd te worden, de mensen beginnen te kennen. Het is de kleine MIPIM, zoals dat we zeggen. We zijn heel tevreden. L'intérêt international est de plus en plus grand. Je pense que là, on a évolué de plus de 200% en 5 ans, le nombre de participants venant de l'étranger, ce qui prouve aussi que le marché de l'immobilier belge présente quand même une certaine stabilité pour l'investisseur. We hebben heel veel contacten gehad. Tot nu toe is het voor ons de drukste beurs die we hebben gehad. Het is een hele mooie ervaring. We zijn van plan om volgend jaar weer terug te komen. Zeker. Ce que je trouve intéressant aussi, c'est qu'on a pu cette année également accueillir un hôte étranger, en l'occurrence de Luxembourg. Dieu sait si pour nous c'est une manifestation importante, puisque la maison mère de notre société se trouve effectivement à Luxembourg. On voit aujourd'hui qu'on est tous dans une situation assez critique, qu'il est important de se soutenir, que le Benelux doit se développer, qu'on a un marché, qu'on est plus qu'une région, mais 3 pays, mais qui ont toujours été solidaires. Et je pense qu'actuellement, il est très important de montrer qu'on a un potentiel économique et aussi point de vue développement qui est très important. Terwijl we de eerste 2 jaren vooral nog gefocust waren op kantoren, is er intussen retail bijgekomen, logistiek vastgoed, maar ook zorgvastgoed bijvoorbeeld en ander residentieel vastgoed, waardoor we eigenlijk de volledige sector coveren. Wij komen hier graag. Het is niet de eerste keer dat we met Realty ook samenwerken en dat we hier toch een seminar organiseren om de contacten tussen retailers en alle andere actoren in het speelveld te versterken. J'ai toujours dit qu'on se voyait parfois dans des salons à l'étranger, comme le MIPIM, mais c'était souvent des Belges qu'on rencontrait. Alors pourquoi ne pas le faire ici en Belgique, avoir peut-être un peu plus le temps, de meilleures conditions pour échanger des informations, pour faire connaître les projets publics, pour écouter aussi les demandes du secteur immobilier. Or c'est un endroit qui est, je pense, un endroit tout à fait adéquat pour avoir cet échange d'informations. Je trouve que c'est un motif de fierté pour nous, les Bruxellois. Et si nous pouvons servir d'exemple par le biais de nos coopérations entre privé et public, bien, ça me satisfait pleinement. Ik denk dat de overheid contacten moet hebben met de bouwwereld, met die ondernemingswereld. Ze hebben een pak know-how en kennis waar wij wat van kunnen opsteken. En anderzijds kunnen wij onze ambities een beetje tonen van nieuwe projecten, zodanig dat die ondernemingen er kunnen opspringen. Schepen Sint-Niklaas, een middelgrote provinciestad, vindt zijn weg naar dit grote gebeuren Realty. Waarom? Ja, we hebben een goed verhaal dat we kwijt willen. En dat we vooral kwijt willen aan de professionals in het vastgoedgebeuren. Een nieuwe stationsstraat, een nieuwe winkelstraat voor alle seizoenen. En dat willen wij graag delen met iedereen hier op de vastgoedbeurs. Globalement, c'est un salon qui est très bien organisé, très bien tenu. Je veux dire, au niveau de différents séminaires qui sont organisés aussi, c'est très qualitatif. Donc je pense qu'on est très satisfait, en tout cas par rapport à l'organisation du salon.
Je crois que le secret de Realty, c'est à la fois la convivialité, c'est à la fois le fait aussi que c'est la grosse et seule manifestation immobilière qui existe et qui permet de réunir en un seul lieu l'ensemble des acteurs significatifs du marché et qui permet de manière très informelle de rencontrer toutes les personnes qui marquent, je dirais, de leur empreinte le secteur de l'immobilier en Belgique. Ik denk dat het een overdonderend succes is. Die beurs groeit ook ieder jaar. Het eerste jaar zijn we hier komen kijken met de firma of dat iets voor ons was. Het tweede jaar hebben we ons ingeschreven met een kleine stand en vandaag zijn we met een volwaardige stand hier aanwezig en dat voor de 4e keer. De organisatie is zeer open. Ik heb een zeer goede communicatie met de organisatie zelf van Realty. En eigenlijk is het altijd een fijn weerzien elk jaar met de organisatie. En de problemen worden ook altijd op korte termijn opgelost als ze zich stellen. Maar ik heb eigenlijk nog nooit problemen op direct gehad. Door het feit dat je een stand hebt, lopen de mensen natuurlijk ook gemakkelijk vanzelf binnen. Je loopt jezelf een keer rond en ontdek je ook een hoop nieuwe mensen. En dus dat vind ik er wel interessant aan. Ik denk dat je op een vrij klein oppervlakte iedereen bij elkaar krijgt. Qua networking, qua events. Ook een aantal boeiende seminaries. Dus wij zijn alvast tevreden. C'est très bien organisé. Par exemple, tout bêtement, aujourd'hui on a eu notre event. Tout le monde arrivait à l'heure. Les petits apéros et tout ça étaient là. Tout est tip top. Enfin, tout est le soir on part. Tout est nickel le matin. Enfin, l'organisation est très bien faite. We hebben heel veel nieuwe contacten gelegd hier. Heel veel oude bekenden teruggezien. Echt zeer geslaagd voor ons. Ik zie de beurs groeien van jaar tot jaar. Dus in die zin moeten wij hier als stad aanwezig zijn. Ik heb het gevoel dat het elk jaar groter en groter wordt. Veel meer enthousiasme, nog interessantere mensen. Dus bij ons is het onze 3e editie. Dus wij tekenen al in voor volgend jaar. Professioneel, absoluut. Het verloopt goed met de communicatie. Er is 1 persoon met wie dat je een vast contact hebt. Al wel zeer goed. C'est un énorme défi pour nous de faire mieux d'année en année et c'est la raison pour laquelle nous regardons quelles sont les grandes nouvelles tendances dans l'immobilier et nous essayons évidemment de nous adapter en fonction de ces tendances, notamment tout ce qui concerne le développement urbain, la ville du futur sera un des points d'attention dans les éditions à venir. Rendez-vous 2014. Absolument, on sera là.